Hey mensen, Mark hier voor Dynasty met vandaag. Eerst beginnen we met twee easy packs, want de weekly objectives waren makkelijk. Dus ik heb ze maar gelijk gedaan. Ik dacht ook mezelf plezier, hebben jullie wat packs? Hebben we allemaal een win situatie. Hey, welkom bij een nieuwe video. Een duimpje omhoog op deze video zou ik enorm waarderen. Laten we gaan voor 500 likes. Dat zou top zijn, want ik weet nooit hoe YouTube het doet natuurlijk. Dus voor hetzelfde gaat pushen deze video goed. Voor hetzelfde gaat niet. We gaan het meemaken. Hey, we gaan de weekly in met het team. Basically hetzelfde team als vorige week. Basically. Grapje eigenlijk niet. Op een gegeven moment wel, maar in het begin nog niet. Ik probeerde dat team zoals ik het aan het eind van de vorige video liet zien. Met Cazorla, met Villa en dan met Van Persie erin. Ik speelde wel degelijk. Ik had veel kansen. Niet veel 100% kansen, maar ik had wel veel kansen van schot op doel. Dus maak daarvan wat je wilt. We kregen een penalty tegen omdat ik die vent nog probeerde te tackelen. Hij schoot, dus ik raakte hem niet. En dan vervolgens mist hij de penalty, maar scoort hij wel. Uiteindelijk, en dan scoorden we hier met Villa. Want Villa is echt belachelijk goed. Ik denk dat Villa, qua prijskwaliteit voor mij, de beste SBC is geweest dit jaar. En we moeten het even hebben over SBC's. Zowel nu als in de toekomst. Nu is het een geval van, er zijn nog steeds heel veel mensen SBC verslaafd. Ik probeer mezelf van tegen te houden. Matthijs is nog steeds SBC verslaafd. Jitsen is SBC verslaafd. Als je niet weet wie Jitsen is trouwens, de link staat in de beschrijving. Bovenaan. SBC's, zeker als je de icons hebt, zijn verleidelijk om te doen. Als je wat kijkt naar mijn team, specifiek hoe ik hem vorige week mee startte. Ik kan iedereen erin gooien die ik wil. Iedereen. En dat is het is een leuk iets, maar ook een schadelijk iets. Omdat je heel erg naar een SBC kijkt en denkt, ik kan hem in mijn team verwerken. Het is niet per se slim, maar je kan hem in je team verwerken. En dat is iets waar ik mezelf vaak op betrap dat ik dat denk. En ook volgend jaar. Dit ligt een beetje aan volgend jaar. Dus kijk, dit jaar hebben we heel veel SBC's gehad. Weet je, Tevez, Zlatan, de Fitness, sommige Fitness SBC's. Niet letterlijk elke, want als ik Akanji had gedaan, dan had ik mezelf echt een tik voor mijn kop gegeven. Maar we hebben veel SBC's gedaan dit jaar. En dit is het vierde jaar, technisch gezien, dat ik misschien Mark doe. I don't even fucking know. Ik geloof 19, 18, 17, 16, 15. Nou goed, daar heb je hem. 5 dus. Ik weet niet, tot nu toe elk jaar, weet je, we hebben goed aantal coins verdiend telkens. We hebben veel SBC's gedaan telkens. Dus ik zat te denken, als ik volgend jaar nog dit doe, want oprecht, ik twijfel regelmatig of ik volgend jaar überhaupt nog YouTube doe. Of ik volgend jaar, als ik het doe, en minder SBC's ga doen. Dus dat ik gewoon volgend jaar ga gebruiken om te kijken hoe tof kan ik mijn team maken. En niet per se dat ik dan voor een full meta team ga, maar gewoon kijken van wat kan ik kopen als ik slimmer omga met mijn coins. Dus niet zomaar SBC's doen. En dat is niet omdat mensen dat zouden willen, want ik weet dat heel veel mensen in de comments dan vaak aan me zeggen, oh, doe wel de SBC's zo en zo, want mensen willen zien hoe die speelt. En dat heb ik vaak ook wel, maar ik heb ook SBC's gehad waarvan ik denk, ik heb ze bijna niet gebruikt. Nou, ik ga volgend jaar sowieso minder spelen natuurlijk. Ik heb dit jaar, om te proberen te compenseren voor het feit dat ik niet kan traden, veel te veel games gespeeld. Ik weet het, ik vind het ook zelf stom. Maar dat is hoe het is. Deze game trouwens komen we 1-0 achter. Echt no scopes, eerste schot van de wedstrijd, fucking chill. Pelleden hier, Alisson Red rebound, komt hier 2-0 na. Echt, oh mijn god, ik begon koken daarboven. Maar ja, wat betreft dat account volgend jaar, dat is een manier waarop ik het wil gaan doen. Gewoon om te kijken van wat kunnen we doen. Kunnen we misschien betere prestaties halen in Wicked League of wat er dan ook komt. Ik ga wel Volta FIFA erin verwerken. Dat is zeker iets waar ik gewoon mijn best voorbeeld doen. Weet je, ik vond FIFA 12, FIFA Street, die toen uitkwam, heel leuk. Ondanks dat heel veel mensen heel sweaty speelden in plaats van zoals het hoort. Ik hou van FIFA Street, man. Ik hou echt van de OG FIFA Street. Was wat mij hooked had op die game, man. We krijgen hier een penalty uiteindelijk. Laten we eerst de bal goed tegen de keeper aanschieten. En dan wordt deze bal gered. Want ik ben een fucking thunder nerd. Ik weet een penalty. Niet heel handig van me. Maar Van Persie, ik moest in de begin games een beetje aan hem wennen trouwens. Omdat ik niet echt wist waar ik hem precies wilde zetten. Uiteindelijk speel ik 4-2-3-1 weer. En dan doet hij het wel aardig. Maar daar geloof ik, hij loopt 1-op-1 qua contributies. Dus dat is goed. Ook qua volgend jaar. Qua streaming. Streaming wordt ook een ding. Ik heb gezegd dat ik deze week door de week weer ga streamen. Ik wilde het eerst gisteren doen op zaterdag. Alleen het ding voor mij is met FIFA nu. Specifiek gisteren. Ik vond de gameplay ruk. Deze 10 games zijn allemaal op zaterdag gespeeld die je nu ziet. En het was echt kut om te spelen. Ik vond het geen zin om de game te spelen. Er was niet echt leuke content. Naar mijn mening gisteren, zeg maar, er kwam een Loic Remy Team Season Moments SBC. Nou, niemand die in dit stadium van de game nog wat aan die kaart heeft. Waarom ze niet het boost patroon van FIFA 18 aan hebben gehouden voor kaarten. Waardoor er een veel grotere pool aan usable kaarten was. Ik zou het niet weten, maar ja, ik had zoiets van, oké, geen zin. Dus ik ging gewoon bij wat mensen thuis rond de vuurkorf zitten. En dat vond ik wel lachen. Dat is een stuk rustgevender dan FIFA in dat geval. Dus voor volgend jaar, qua streams en specifiek qua serie gerelateerde streams,
ik weet niet hoe en wat ik het wil gaan doen. Ik heb het heel vaak dit jaar gehad over ik wil Wicked League streamen. Maar de reden dat ik dat heel moeilijk vind om te doen is vooral toen Raoul het een maand geleden deed of zo. Chat was zo fucking toxic. Echt heel toxic. Zeg maar, ik snap het dat het grappig is. Ik hou ook van leedvermaak. Alleen, er is een ding van... Als je geïrriteerd bent door FIFA... En je kijkt naar een chat... En die chat loopt er alleen maar om te lachen. En zeg maar, te lachen om het feit dat je met wordt. Ja, dat is niet chill en dat helpt niet mee. Dus ik zie mezelf dat niet doen. Ik zou misschien op Twitch kunnen doen. Want daar heb ik zeg maar een pool van mensen die het snapt. Maar YouTube... Ja, ik kan dat niet. Dan ook nog, wat ik laatst zei, wat ook wat heel belangrijk is... Dus ik vroeg een video over van wat zouden mensen ervan vinden als ik op YouTube ook iets andermans rewards zou openen. Of bijvoorbeeld met, ja, nee, eigenlijk gewoon rewards. Ik ga niet specifiek SBC's doen, denk ik. En mensen over het algemeen vonden het prima zolang het maar een stream is en geen video. Vind ik fair. Weet je, je kan het altijd een stream online laten daarna, geloof ik. Dat kan lachen zijn om te doen. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik betwijfel nog steeds of mensen het willen. Maar dat is gewoon mijn karakter. Like, je kan me 10 keer vertellen dat je het goed vindt, maar als ik niet geloof... tussen mijn oren dat je het goed vindt. Ja, ik blijf gewoon sceptisch. Dus ik weet niet. Misschien dat we dat doen. Ik kan dat donderdag dan proberen. Gewoon als stream of zo. Als jullie dat willen. Ik bedoel, er is ook geloof ik dinsdag. En vandaag, zondag, komt er ook waarschijnlijk Team Season Guaranteed natuurlijk. Ik ga die niet doen. Van de Latijns-Amerika Team Season. Maar als je dat wilt. Laat me dat. Comment dan alsjeblieft nu. Op alles wat je kan commenten. Trouwens, ik was zo moe hier dat ik dit doe. Ongelooflijk. Als je nu kijkt. Comment. Of het je wat lijkt als ik donderdag gewoon reward stream van kijkers. Of je dat wat lijkt. Misschien als er nog team season packs zijn die mensen dan nog hebben, dan doen we dat ook. Maar laat me dan weten of je dat wil. Want persoonlijk, ik heb echt geen idee. Ik ben heel erg twijfelachtig erover. Dus dat is hoe we dat laten. Hey, deze game winnen we uiteindelijk nadat het een beetje knullig liep te doen. Ik speelde dit nadat ik gisteravond... Nee, net voordat ik wegging was dit. Toen kwam ik terug, toen kwam ik tegen dit team wat vrij aardig is. Ik kom erachter dat iedereen daadwerkelijk Dumfries heeft, wat vrij begrijpelijk is. Het is een belachelijk zieke kaart, alleen... Ik weet niet, misschien dat ik hem wel haal nog. Trent, het is net als Theus, het is een heel goede kaart. Alleen, zijn jumping is niet optimaal en zijn strength is hetzelfde. Dus ik heb zoiets van... Wat gaan we daarmee doen? Ik kan nu nog niet Dumfries halen, maar ik bedoel, geef het een weekje qua rewards. En dan kunnen we dat. En ja, de Panthers zouden een dag kunnen doen met League SBC's. Maar dat is hoe dat is. En dan kom je 1-0 voor gelukkig. En daarna, toen ik moet zeggen, toen ik terugkwam, toen ging ik wel wat beter spelen. Weet je, ik was dus... je zag het in de eerste set van 6. Ik won mijn games wel. Van geen 5 om 1, dat was prima. Alleen de manier hoe ik speelde, ik vond gewoon niet dat ik goed speelde. Dat ik dacht, oké, we gooien het op de 4-2-3-1 die we vorige week voor een goed deel gebruikten. En dan zien we wel. Dus Promes op rechts, buiten... Heel goede speler. Het enige onrealistische aan hem is dat zijn ogen open zijn in-game. En dat is IRL bijna nooit zo. Maar hij is goed. Ja, ik heb geen last van de weak foot. Doordat hij heel snel kan draaien en makkelijk op zijn linker kan komen. Dikke prima. Trezeguet is zo goed als ik heb gezegd. Trouwens dit. Oh, Jezus Christus. Oh, Jezus. Dit kan je niet maken. Maar die is heel goed. En Cazorla gebruik ik even niet. Ik zet Van Persie in het begin op CM. En dan in een 4-2-3-1 speelt Van Persie Cam en Bergkamp Spits. En als ik een 4-1-2-1-2 wil spelen, dan staat Trezeguet gewoon even op CM, want die heeft nog wel een beetje strength. Dus dat doe ik dan gewoon. Ik heb Griezmann ook ooit op CM gezet, dus ik kan dan doen wat ik wil. Hey, we komen hier 1-0 voor, bijna. Het is jammer dat die eerste bal er niet in ging, maar de rebound gaat er nog gelukkig wel. En Trezeguet staat op de goede plek, op het goede moment. En met 5-star weak foot en een goede shooting test kan hij elke bal erin werken. Hey, 1-0 hier. Hij beweegt zijn keeper om wat voor reden dan ook. We maken 2-0 en op dit punt gingen zeg maar gewoon alle poorten gingen open. We geven hier een bal. Buonanotte. Die heb ik unlocked dus via de weekly objectives. Die brengen we erin. Hij is 5'3", wat fucking klein is. Maar my god, wat is dat ventje snel en behendig. Heel chill om te gebruiken. Ik heb hem geloof ik sniper gegeven. Helpt hem ook nog een klein beetje. En we winnen. We gaan 7-1. Doen we goed. Op dit punt had ik zoiets van... Ik wilde gewoon die laatste twee ook spelen. Zodat ik een set van 10 heb voor een video. En ik had zoiets van, we gaan nu in ieder geval 7-3. Dus dat hebben we gewoon. Dat is lekker. Dat doen we gewoon. Bergkamp hier dan komt door. Probeer een beetje te draaien. Geeft hem tijd mee. En zeg ik ga buitenom. Want dat kan met hem. Met die 5-star weak foot. En zo staan we 1-0 voor. En dat is oprecht voor mij dit jaar de bonus van 5-star weak foot spelers. Hier geef hem voor Van Persie met Stuani. Stuani breng ik er graag in. Goeie kaart. Blij dat ik hem unlocked heb. En nog niet ingeleverd heb vooral. Hij krijgt hier een penalty met Bergkamp. En die scoort hij. Want goede penalty. Ja, hij was gewoon een goede speler deze guy. We gingen gelijk op qua kansen. En hij krijgt hier ook gewoon de tweede goal. Goed uitgespeeld. Had ik misschien beter op moeten reageren. Maar ik was moe en het was later op de avond. Het was gewoon 00:30 of zo. Wat niet super laat is, maar voor FIFA begrippen en qua energie wel. 3-2 hier komen we voor. En uit dit punt, ja, dit punt gingen wij wel echt beter. Meer kansen, meer gecreëerd. Oké, dit was niet moeders mooiste kans. Maar er was er eentje waarvan ik dacht,
Weet je, FIFA 19, no scope uit de draai. Het zou zomaar kunnen, dan hier zo leggen we hem af voor 4-2. Ja, ik dacht, ik ga niet moeilijk doen. Ik ga niet proberen de keeper te chippen hier. Ik wil gewoon de game beslissen. Dan is het klaar. Vieira hier op Ibra, op Buonanotte. Schuift hem onder de keeper door. Is het 5-2 en winnen we. En dat is een mooie overwinning. Dan komen ze hem tegen het volgende team. Waarschijnlijk het raarste team waar ik een tijdje tegen heb gespeeld. Namelijk een normaal team. Iemand die waarschijnlijk 3 weken geleden is begonnen. Hij wisselde die spitsen gelijk uit voor Moussa Dembele, de weekly objective speler, de spits van Lyon. Geen slechte kaart. Het was niet heel moeilijk zoals je zou verwachten. Dus ik dank je wel voor het kijken. Hopelijk heb je genoten. Als het zo is, doe dan vooral een duimpje omhoog. Abonneer als je dat nog niet had gedaan. Ik hoop dat ik morgen weer een nieuwe video heb. Hopelijk zit ik niet zo te zeiken over hoe slecht mijn games zijn. En dan zie ik jullie later. Ik ga trouwens, voordat je het nog denkt, nee, ik ga echt niet die Latijns-Amerika-team season spelen. Hey, zie jullie later. Joejoe.